Nu de gevulde versie en op zijn Italiaans, want dat is een keuken waar we allemaal samen stiekem een beetje verliefd op zijn. Een super eenvoudige manier om ze te vullen, dus gewoon diepvries erwtjes. En blokjes parmezaan, dus gewoon een goede... Een beetje een oude parmezaan, een oude kaas zou ook kunnen, als er zomaar wat fors en smaak in zit. Dus ik ga starten met... Die parmezaan mag gewoon verkruimeld worden. Dus als dat gewoon zo wat losbrokkelt, dan is dat ideaal. Zo. Dus voilà, kijk, dus... Beetje zoals dat een vogelnestje zou maken in het midden. Zo een kuiltje maken. Ja. Dan doe je één blokje kaas, of doe maar twee. Dat is leuk, hè, als dat dan straks zo'n beetje wegsmelt in die bal. Ik weet, in Italië, en dat is super lekker natuurlijk, wordt er heel vaak die parmezaan in je gehakt zelf nog eens gemengd. Of ricotta wordt ook heel vaak gedaan, ook super lekker. Dan heb je zo'n beetje dat fris zure. En wat ze in Noord-Italië vaak doen, wat je niet zou verwachten van een Italiaan, omdat we, als je aan Italië denkt, denken aan olijfolie. Maar in het noorden van Italië wordt heel vaak zelf gewoon een klontje boter nog een keer gemengd in dat gehakt. Super sappig, dat kun je er wel bij zeggen. En lekker, dat ook. Maar ik ben wel fan door zo'n beetje met die ertjes te combineren, dat het dan toch wel een beetje vitamintjes binnenkrijgt. De rest van de kaas had ik nog even bij. Kunnen we dan straks zo wat bovenop die balkjes en de saus en de pasta gaan verkruimelen. Ertjes gaan terug in de diepvries en we gaan bakken. Een goede grote pot. En Italiaanse balkjes bakten natuurlijk in een beetje olijfolie. En dan gewoon puur natuurkik aanbakken. Geen bloem, geen paneermeel. En je ziet, ik kies hier wel zo'n pot die niet veel te groot is. Hè, dat zo mooi allemaal de warmte samenhoudt. Het is een beetje zoals bij schoenen. Je moet altijd zorgen dat je de juiste schoenmaat gebruikt voor de grootte van je voeten. Dat is bij koken ook zo. De pot moet gewoon de grootte hebben van hetgeen dat je wilt bakken. Voilà. Eén rondje draaien. Kijk, zieneke. Tjaka. En terwijl dat de andere kant aanbakt, gaan we al een shallotje en een klein beetje look fijn snijden om straks aan te fruiten. Voilà. Goed. Mooi goudbruin. Goed, kijk. Dus terug. Balkjes uit de pan. En daar moet je dan dat uitje en die look gewoon bovenop doen. Stravagantjes, hè? Een stravagantje voor een straffe saus. Gewoon glazig laten worden. Dat moet niet bruin worden. En hier bovenop komt dan tomaat. Geen passata in dit geval, maar eerder zo een polpa. Zo, hè. Tomatenblokjes mag ook wel. Gepelde tomaten, dat er een beetje textuur in die saus zit. Kijk, een beetje warmte geven. En dan mogen die ballen daar gewoon in de saus gaan garen. Klein beetje peper en zout gaan we daarbij doen. En dan gewoon een goede tak basilicum met stengel in het midden erop. Dekselke.
en op het gemakje laten garen. Ik denk dat het zijn vrij kloeke ballen, dus dat heeft ongeveer een kwartiertje nodig. En ik ga ondertussen spaghetti koken. Ah ja. Meteen wat tempo maken en kook het water. En dan gewoon wat zout. Hè. Olijfolie is niet nodig om pasta te koken. Vind ik toch. Straks, als die gekookt is, mag er een klein beetje olijfolie op. En dan ons balkjes in. Kijk, voilà. Die tomaat is een beetje ingekookt. Basilicum heeft zijn smaak afgegeven. Die mag eruit. En kijk eens naar mijn ballen. Kijk, die parmezaan komt daar zo'n beetje uit. Kijk. Zie je? Dat is perfect. Dat is het enige wat we moeten doen. Bordje. Spaghetti. Gehaktbal. Een goede lepel van onze tomatensaus. Op zijn Italiaans dus. En dan voor de liefhebber. Een plaatje basilicum kan. Een klein beetje van die gekruimelde parmezaan mag. Maar hoeft natuurlijk niet, hè, want de parmezaan en de dopert zitten langs de binnenkant van die Italiaanse gehaktbal met spaghetti. De recepten staan op njam.tv, dus ik zou zeggen, rept u naar de keuken en ga aan het bal draaien, want